Het is een bijzondere ervaring om te rijden in deze Alfa Romeo. Het is een nieuwe auto. Hij is nu uit voorraad leverbaar. De 4-cilinder benzinemotor heeft een vermogen van maar liefst 280 pk. Het perfect afgewerkte interieur van deze auto is voorzien van een elektrisch bediend glazen panoramadak, een premium audiosysteem en climate control. Tevens vindt u op deze auto een elektronisch sperdifferentieel, een start-stop systeem en keyless entry. Als u meer wilt weten over deze Alfa Romeo, neem dan nu contact met ons op voor een afspraak.